Eerst bovenaf. komt van hinder, dus als hij dat daar afsteekt, dan ga ik Kylie niet zien met die smoren. Wisselen dan. Wisselen toch? Oh, dat is een Komt van mesje. hinder, hè. Deze er aftrekken ook of draaien? Moet eraf draaien en dan met die doet hij nog kant niks, moet hè? je erover russen. Nu doet hij nog niks, je moet er niet van steken. Ja, zo goed. Straks Als ja, je dat iets is verder, dan doe je dat meer. Moet dat weg dan? Ja. En dan achter u houden, Sam. Achter u, achter u. Nee, anderen achter. Achter Kylie. Dat is al? Dat is echt zo wel. Doe dat, doe maar wat gaan houden. Ja, als dat is het weer best, voor u? Kleine meid. Dat gaat echt lang, man. Dat is echt zot. Dan bal.com. Als je een kleine wil, bol.com, mannetjes, perfect. Ja. Oké.